Goeie. Wat ben je iemand van? Een drager. Net alle twee. Nee, dat kan ik ook toevallig zien. Oh, ja, het is net zoals mij het hinderen dat de oren ernaast fietst. Nee, we kwamen ook toevallig zien. En we gingen toen vlees. Oh ja? Ja, zelfde keislachten, ja of nee. Want jullie zijn alle twee boerinnen? Nee, ik ga even naar de slager om vlees te halen in de sakamen erop. Vandaar. Want jullie eten nog vlees? Ja, ongeveer, we eten 3 dagen in de week vegetarisch. En voor jou dus vlees? Ja. Of vis? Ja. Ja. En Do? Nou, in principe alle dagen vlees, ja. En hier neemt hij onderwijs ook hoe dan? Hoe die verdeling van... Nou, het zijn 4 weer dan. Met wie nog te betiet? Ja. Nee, nee. Nou, het is net heel bewust. Ja, mijn dochter is vegetarisch best heel lang. Maar die is krekt sinds 3 maanden weer om op vlees eten. Maar dus bij u zit het systeem er wel wat in dat er wat meer vegetarisch is. Ja, dan eet je hem vegetarisch mooi, zeg maar. Ja. Ja. Maar het is wel een proces geweest, ja, om daar rond te wennen. Wie het moeilijk dan om dreigen, om het steen te litten? Ja, want je bent zo gewend om die eten te maken met echt gehakt en mooie spekjes en zo. En dat vegetarische spul is best wel goed, maar het past net altijd bij ieder gerecht. Maar zou je haar onreden om het vlees meer steen te litten? Ja. Ja, als die helemaal lekkere recepten ik echt goed vond, dan en binnen echt wel goede, ik wil vleesvervangers, hè, van die nou, schnitzeltjesachtige dingen en zo. Dat, nou, ik vind het echt wel een mooie balans. Ja, en waarom dan? Want zij eet wel alle dagen vlees. Wat zou dan het voordeel zijn om het 50-50 te doen, of het net te doen? Ja, weet ik eigenlijk net. Ik denk dat het vooral de balans is tussen wat minder vlees eten en wat minder varkenshouderijen of wat dan ik. Ik heb er eigenlijk net een heel goed verhaal achter. Nee, net voor je eigen lief of, of het milieu. Het is gewoon saroen. Ja. En ik vind het wel lekker. Nou, ik zou zeggen lekker eten, mayo of zoende vlees en dan komt goed. Lekker bewegen nog even. Ja, ik ben recht trots hoor, de bocht om. Ik ben de bocht om, ja. Zo is? Ja, ik ben eerst best. Hey, hoi. Goeiedag. Tot de horeca.